Eitje. Zang. Kachel. Nico Oudhuizen. En we willen graag nog jullie de regio. Hij bent in de Westtrein. Ben je meestal in de Westtrein? Oeh. Dat is al de vader, vriend. De Wester 1, ja. Peter van de Ploeg weer aan. Dat is net helemaal weer. Want de haren zitten erin, dit waren de handen meegesteld.